Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Dick Advocaat zich terugtrekt als bondscoach. Hij is niet langer meer de bondscoach van de nationale selectie van Curaçao. Het is vanochtend bekendgemaakt. Fred Rutte is aangesteld als opvolger. Advocaat wil zijn volledige aandacht geven aan zijn dochter. Die kan met gezondheidsproblemen, zo heeft hij laten weten. Ik heb altijd gezegd dat familie boven voetbal gaat. Het is een vanzelfsprekende beslissing dat ik kies voor mijn familie en stop als bondscoach. Maar dat neemt natuurlijk niet weg dat ik Curaçao, de mensen daar en mijn collega's heel erg ga missen. Ik beschouw de kwalificatie van het kleinste land ter wereld voor het WK als een van de hoogtepunten uit mijn loopbaan. Ik ben trots op mijn spelers, staf en de bestuursleden die in ons geloofden. Naast Advocaat treedt ook Cor Pot, de assistent van Advocaat, zich terug en ook teamarts Casper van Eyck. En Fred Rutte wordt de nieuwe trainer. Hij was onder meer trainer voor FC Twente, PSV, Feyenoord en Schalke 04. Hij zei in het AD dat hij de afgelopen weken contact met de Advocaat gehad heeft. En hij zegt: het is een eer om het werk van Advocaat voort te zetten. Meer agressie bij leerlingen funderend onderwijs. Afgelopen vrijdag vond er een conferentie plaats in de UNA. Dat werd gehouden door de Foundation Fair Educational Chance. En het ging over de conferentie Agressie en Persoonlijkheid. Deze werd in samenwerking met de Stichting Nederlandse Persoonlijkheidsvragenlijst gehouden. En daaruit kwam onder meer naar voren dat leerlingen in het funderend onderwijs meer te maken hebben met agressief gedrag dan leerlingen uit het voortgezet onderwijs. Opvallend is dat een aanzienlijk percentage leerlingen regelmatig te maken krijgt met een vorm van agressie of zelf agressief gedrag vertoont. Tijdens de conferentie werd uitgebreid stilgestaan bij verschillende interventies om pesten en agressief gedrag te verminderen. Het ging om agressief gedrag, het ging om pesten en de relatie daartussen. Interessant onderwerp. En morgen hebben we een interview met de organisator van deze conferentie. En zult u meer horen over de resultaten van het onderzoek. Steekpartij in gevangenis. Zaterdag heeft een steekincident zich voorgedaan in de SDKK. En dat ging in blok 7B. De woordvoerder van de gevangenis heeft het incident bevestigd aan de Extra. Het ging over een woordenwisseling tussen twee personen, waarbij de een de ander met een scherp voorwerp in de buikstruik heeft gestoken. Het gevangenispersoneel greep onmiddellijk in om erger te voorkomen. De man is naar de medische afdeling van de gevangenis gebracht. Volgens bronnen lag de oorzaak van het conflict bij een telefoon. Spanningen op Santa Cruz, dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur laten weten. Al geruime tijd bestaat er enige spanning tussen vissers op Playa Santa Cruz en exploitanten van jetskis. Het ministerie van GMN heeft bij verschillende gelegenheden vergaderingen gehouden met de vissers en de jetski-exploitanten om tot een oplossing te komen. Het voornaamste probleem is dat de vissers van mening zijn dat de jetskis met hoge snelheid het strand op en afvaren, waardoor de scholen vis en de visplekken worden verjaagd. Als gevolg daarvan raken de vissen in paniek en daardoor kan er niet meer gevist worden. Het ministerie komt met verschillende oplossingen om te zorgen dat er gewoon gezamenlijk kan worden samengeleefd in Santa Cruz. En daarbij gaat het onder meer dat men rekening met elkaar moet houden. Er zijn dus veranderingen doorgevoerd en daarmee kan er een balans worden bereikt tussen het traditionele gebruik, zoals de visserij, en de economische activiteiten, zoals de verhuur van jetskis. Dan gaan we naar IPCO, dat is afgesloten op Aruba. Afgelopen zaterdag is er een afsprakenlijst getekend door de delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En daarmee is het IPCO ten einde gekomen. Het bestaat uit verschillende pagina's, de afsprakenlijst, waarbij onder meer opmerkingen zijn gemaakt over de financiële verhoudingen in het Koninkrijk, de toekomst van de luchtvaart, de geopolitieke situatie natuurlijk,
We hadden het daar eerder, vorige week al over. Er was een besloten bijeenkomst gehouden over de geopolitieke situatie. En daarbij is onder meer gezegd dat het om het Caribisch deel van het Koninkrijk in de toekomst beter tegen mogelijke vijandelijkheden te beschermen. De territoriale verdediging op de eilanden moet worden versterkt. En er moeten dus ook meer mensen bij komen. En zo is de IPCO ten einde gekomen, maar het tripartietoverleg tussen de delegaties van Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die gaat momenteel nog verder op Aruba. De delegatie van Nederland is terug naar Nederland. Man opgepakt voor bedreiging en mishandeling. Dat gebeurde afgelopen weekend. Heeft de politie een 36-jarige man aangehouden. Die zou zijn partner hebben mishandeld en met de dood bedreigd. De politie heeft de man aangehouden op het moment dat hij thuis kwam bij de Kaya Sakado. Hij werd direct aangehouden en het gaat om een 36-jarige man. De politie had een melding gekregen dat er ruzie was tussen een echtpaar. En de man die heeft de vrouw mishandeld door haar in het oog te slaan en haar met de dood te bedreigen. Dan heeft Nederland een nieuw kabinet. En dat is vandaag beëdigd. Men is beëdigd. 18 ministers, het eerste kabinet, Rob Jetten. 18 ministers en 10 staatssecretarissen. De D66 levert de meeste bewindspersonen aan het kabinet, namelijk 10, VVD 9 en CDA 8. En daarmee heeft Nederland een nieuwe regering en zal er meer gewerkt kunnen worden. Het is een minderheidsregering, dat is voor het eerst sinds 1939 in Nederland. Dat betekent dat er steeds een meerderheid in het parlement moet worden gevonden als er belangrijke beslissingen moeten worden genomen. En de nieuwe staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties is Erik van der Burg. En dat betekent het einde van premier Dick Schoof, die de voorzittershamer aan Rob Jetten heeft overhandigd. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Aruba, want Aruba heeft het toezicht verscherpt op mazelen en chikungunya. Dat heeft de directie Volksgezondheid Aruba gedaan vanwege een toename van besmettingen in de regio. Volgens de meest recente cijfers van de Pan-Amerikaanse Gezondheidsorganisatie zijn in de regio Amerika ruim 1000 gevallen van mazelen geregistreerd, vooral in Mexico en de Verenigde Staten. Voor chikungunya zijn dit jaar in de regio bijna 2500 gevallen gemeld. Op Aruba zelf zijn inmiddels 2 gevallen van chikungunya vastgesteld bij personen die uit landen komen waar uitbraken plaatsvinden. Er zijn nog geen lokale besmettingen gemeld. En dan Kimberly de Boer. Zij is verkozen tot Reina Hispano-Americana. En dat is afgelopen zaterdag in Bolivia gebeurd. En daarmee heeft zij een hele mooie plaats bereikt. De nieuwe Reina voor dit jaar. Voor allemaal Spaanstalige landen. En de kenners die zeiden al van tevoren te weten dat Kimberly een goede kans zou maken. Ze is niet de eerste vertegenwoordigster van Curaçao die deze titel wint. In 2011 werd Evalina van Putten de winnares van de verkiezing. Maar de prestatie is er niet minder om. Van harte gefeliciteerd. We hadden het net al even over voetbal, maar vlak voor bekend werd dat Dick Advocaat geen bondscoach meer is, was er veel te doen over uitspraken van Tim Howard. Hij is de voormalige doelman van het Amerikaanse nationale elftal. Hij heeft nogal denigrerende uitspraken gedaan over Curaçao. Hij zou vinden dat
eigenlijk een land als Curaçao niet eens in het WK zou mogen spelen. En dat heeft kwaad bloed gezet bij de spelers. Illo Room gaf aan al het respect voor Tim Howard te hebben verloren. Iemand die hij eerder bewonderde. Hij was een van de keepers die ik bewonderde. Maar als je zo over sporters praat, dan verdien je mijn respect niet. Ook de aanvoerder van het Curaçaose elftal, Leandro Bacuna, liet van zich horen. Ik herinner me dat ik tegen hem heb gespeeld en hij was een goede keeper. Maar wat hij heeft gezegd is een gebrek aan respect voor alles waar wij jarenlang voor hebben gevochten. En waar wij weer hebben laten zien wie we zijn. Binnen de sport horen dergelijke denigrerende opmerkingen niet thuis, zo zeggen de spelers. Dan nog internationaal nieuws, want het is chaos in Mexico na het dood van een drugsbaron, bijgenaamd El Mencho. De El Mencho is omgekomen tijdens een inval van de Mexicaanse autoriteiten in de staat Jalisco. En dat heeft tot heel veel geweld geleid in de staat Jalisco. Scholen zijn gesloten, vluchten geschrapt en het openbaar vervoer ligt stil. Mensen die daar op bezoek zijn, wordt geadviseerd niet de straat op te gaan. De man die vermoord is, was medeoprichter van het Jalisco-kartel. En het was een van de grote drugsbazen, zo zegt het Amerikaanse ministerie van Financiën. Die zegt dat er heel veel geld door de drugsbendes is verdiend. Maar de arrestatie en de dood, of tenminste, ja, niet de arrestatie, de dood van de man heeft ertoe geleid dat bendes in de staat auto's en vrachtwagens in brand staken en heel veel geweld in de stad uitoefenden. Mensen wordt aangeraden niet meer op straat te gaan. En het is vooral voor de toeristen een hele vreselijke situatie. In de zin van dat zij niet weten wat er aan de hand is. Het is moeilijk informatie te krijgen. De bewoners moeten allemaal binnen blijven en de toeristen in hun hotels. Sterkte daar voor Mexico. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. En we zijn er morgen weer. En ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.